Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. En samen zijn we gebroeders Wolf. Je weet het. Jullie kijken weer naar de derde aflevering. Derde Nummer 3. alweer. Gaat snel hè? De derde aflevering die is met Sheryl Leonera. We gaan kijken wat hij allemaal te zeggen heeft. Veel kijkplezier. Malone CB. Als eerste welkom. Vakka boys. Dank dat je wil instappen bij ons in de auto. Rustig. Natuurlijk altijd, altijd. Leuk om hier te zijn. Lekker man. We gaan rijden. We gaan rijden. Juist. Mensen, we zitten hier met Sheryl. Yes. YouTuber. En hij is, YouTube kanaal heet Jeremias. En Praat van de straat. van alles, maar dat komt straks nog wel. Ik zou zeggen, stel jezelf voor man. Wie ben jij eigenlijk? Ik ben Sheryl, 27 jaar. Kom uit Delft. Geboren in Zoetermeer. Ja, we zijn nu bezig op YouTube. Straatinterviews. Begonnen sinds 31 december 2018. Dus de laatste dag van vorig jaar zijn we begonnen. En ja, het gaat lekker hoor. Het gaat zijn gangetje. En je ouders ook, die zijn hier in Nederland geboren? Nee, mijn ouders niet. Mijn ouders zijn geboren in Cura, maar mijn vader komt uit Bandabo. Mijn moeder, Brievengat-Bio. Ik weet niet of jullie dat Ja. zeggen. Ja, maar mijn moeder is daar geboren. Familie in Curaçao ook nog. Ook wel familie in Nederland. Overal eigenlijk. Zoetermeer, Amsterdam, Groningen. Waar ik familie zitten. Oké, maar als we het gaan hebben over de persoon Sheryl. Yes. Wie is dat? De persoon. Wie ben jij? Wat maakt jou? Wat mij maakt? Wat mij maakt is gewoon... Wat ik zelf vind, is het feit dat ik gewoon, laten we zeggen, van twee werelden veel heb meegemaakt. Dus laten we zeggen van de buitenlandse wereld, dus Antilliaanse afkomst, wat ik zelf ben, maar ook gewoon boys uit de buurt die andere afkomst hebben, Marokkaan, dit, dat. En ook gewoon de Nederlandse kant, met boys waarmee ik op school heb gezeten. Ja. Dus ik heb een beetje van allebei de werelden meegekregen en ja, vanuit die twee dingen probeer ik, laten we zeggen, mijn eigen levensdraad te bepalen. En ja, tenminste wat een positieve levensdraad is. En daarmee probeer ik zeg maar ja, de dingen te bereiken die ik wil. Oké. Dat een beetje man boys. Wanneer ben je voor het laatst naar Curaçao geweest? Zo, dat is wel een tijdje terug man. Dat is 12 jaar terug. Zoiets. 12 jaar terug? Ja man, 12 jaar terug. Wat maakt jou dan een Antilliaan? Alles, ja, alles eigenlijk. Ik zie mezelf gewoon als een Antilliaan. Hoezo? Ook al ben ik in Nederland geboren, maar mijn opvoeding, alles is eigenlijk wel... Kijk, laten we zeggen, we eten thuis Nederlands, Ja. om het zo maar te zeggen, maar de opvoeding, de taal die we thuis spreken is gewoon Antilliaans. Ja. Wat is die opvoeding? Ja, een soort van harde hand toch? Een beetje. Gewoon plat aan je gezicht als je te zoeken. Ja, dat heb ik vroeger vaak gehad. Ja? Vaak gehad. Want niet alleen zijn alleen platte hand, maar veel Slippers die je alles heb ik gehad. je moet uitkijken voor slippers. Alles heb ik gehad. Alles. Maar buiten dat, weet je, buiten laten we zeggen die klappen, om het zo maar te zeggen, maar ook gewoon die opvoeding man. Een soort van, je weet toch, ja, tenminste van mijn moeder dan en van mijn vader heb ik dan altijd meegekregen van luister, ga gewoon hard werken, doe je ding, je weet toch. En hoe heet dat? Eigenlijk ook doe je best op school. Vroeger moest ik ook vaak thuis blijven omdat het op school niet goed ging. Die waren beide in beeld, dus je ouders, moeder en... Ja, sowieso. Ja. Kijk, die waren sowieso allebei in beeld. Ik woon, laten we zeggen, nog steeds thuis toch? En dus mijn moeder is sowieso nog in beeld. Mijn vader is eigenlijk ook nog, maar met hem heb ik iets minder contact, om het zo maar te zeggen. Maar ze zijn er wel gewoon allebei nog. Tijdens je opvoeden heb je zeker wat aan je vader gehad. Jawel, zeker weten wel. Laten we zeggen, het belangrijkste, kijk, mijn vader was in principe altijd wel in mijn jongere jaren, dus tot mijn, laten we zeggen, 12e. Toen ging ik gewoon elke weekend naar hem, toch? Om het zo maar te zeggen. En daarna verwaterde dat, kijk, je gaat ook naar andere scholen, je gaat je eigen dingen doen, voetballen, dit, dat, dus dan verwatert dat een beetje. Maar in principe is hij er nog steeds.
wat denk je nu? Heb je daar baat bij gehad? In ieder geval, heb je wat aan je opvoeding gehad? Ja, zeker weten wel, man. Zeker weten wel. Kijk, Als je terugkijkt. Ja, als ik terugkijk is het eigenlijk één ding waar ik zeg maar altijd aan zou blijven denken. En dat is me echt bijgebleven. En dat iets wat mijn vader me echt al weet ik veel hoe lang geleden, echt kapot lang geleden heeft verteld. Is wat hij zei tegen mij van, het lekkerste is als je gewoon hard hebt gewerkt. En je het geld kan opmaken zeg maar waarvoor je hebt gewerkt. Dat is veel lekkerder dan geld opmaken wat je snel hebt verdiend en wat niet van jou is. En dat is wel iets wat mij altijd is bijgebleven, man. Als je voor iets hard hebt gewerkt en je gaat er iets van halen, dan denk je van oké, ik heb dit gehaald met mijn geld waar ik, laten we zeggen, een maand lang echt keihard voor heb gewerkt, toch? Ja. Dus dat is iets wat hij me heeft, wat hij me heeft verteld dan. En dat is me bijgebleven, man. En mijn ma, ja, ik woon nog steeds bij haar, dus eigenlijk krijg ik nog elke dag wel die wijze raad, begrijp je? Mooi toch, mooi toch? Best wel recent geleden. Wij begonnen gestart met YouTube. Onder de naam Praat van de Straat. Ja, Praat van de Straat. Praat van de Straat. Op welk moment ben je gaan beseffen dat dat misschien wel iets voor jou is? Dat was vorig jaar, ik denk zo rond juni, man. Zo, ja, ik denk rond juni, zoiets, mei, juni. Want ik deed toen een evenementenorganisatie, toen naar school. Ja. Maar ik dacht bij mezelf van, ja, weet je, ik ging goed nadenken. Ik was ook wat ouder dan de meeste mensen in mijn klas, weet je. Ja. Dan ga je nadenken, ga je denken van, ja, ik kan niet, laten we zeggen, nog 3 jaar op school zitten. Ja. Of ik kan gewoon iets voor mezelf gaan doen. En dan denk ik dat ik in 3 jaar, laten we zeggen, verder ben. Of even ver ben dan als ik een diploma zou hebben. Tenminste, als ik op school zou blijven zitten. Ja. En toen ging ik daarover nadenken. En toen kwam ik gewoon bij het feit van, ja, ik ga stoppen, man. Ik ga gewoon stoppen met school. Ik ga gewoon iets voor mezelf doen. En het moet me lukken. Ik heb mijn schooljaar afgemaakt. Maar daarna dacht ik van, scot het. Ik ga gewoon me volledig fixen op mezelf en op mijn YouTube. Ja, op mijn eigen ding doen, man. Oké. Je hebt geen spijt dat je weggestopt met school? Nee, man, helemaal niet. Ik werk nu gewoon ook, zeg maar. Want je weet toch, naast mijn YouTube, ik ben nog niet echt die YouTube-ster, toch? Ja, toch. Ik ben vestigingsmanager bij een restaurantketen. En dat gaat gewoon goed, man. Dat gaat gewoon lekker. En daarnaast doe ik dan mijn YouTube-dingetje. Daarnaast doe ik nog een paar andere dingetjes. Dus ik doe gewoon echt de dingen die ik wil, om het zo maar te zeggen. Die doe ik gewoon. Dat is gewoon chill. Want ik was nooit echt iemand die naar school ging of naar school wou gaan, je weet toch? Vaak deed ik omdat het moest. Maar school was niet echt mijn ding. Daar ben ik ook al best wel vroeg snel achter gekomen dat school niet echt mijn ding was. Maar heb je wel afgerond wat je wou afronden? Ik heb gewoon de diplomaatje, administratie. Dus ik hoor eten, man, restaurantmanager, dus bij jou moeten we zijn voor eten. Ja, man. Ja, kom langs een keer. Ik ga die naam niet noemen, je weet toch, maar... Nee, we gaan niet promoten hier. Dat gaan we niet doen. Maar nee, ja, man, dus dat... maar je YouTube kanaal, je concept heet Praat van de Straat. Maar de naam van jouw YouTube, dus YouTube kanaal, heet Jeremias. Jeremias, toch? Ja, zo spreek ik het uit. Ja, hoe kom je aan die naam eigenlijk? Jeremias is mijn tweede naam. Ja, dat is in principe mijn tweede naam. En op Instagram heet ik ook Jeremias 015. Ga me volgen. En die naam heb ik gewoon een beetje zeg maar doorgetrokken, man. Kijk, weet je wat het is? Mijn logo ook, zeg maar mijn logo. En ja, het is een combinatie. Mijn logo is een ram, dat is mijn sterrenbeeld. Ja. En Jeremias is gewoon mijn tweede naam, dus dat is in principe dat is mijn logo. Ik wilde net vragen, wat is er mis met je voornaam? Maar... Nee, niet veel. Nee, niet veel. Shirley, dat is mijn voornaam, maar er is niet veel mis mee. Maar ja, ik vond het ook gewoon raar om mijn voornaam te gebruiken. Oké. Dus, dat is dus hoe je YouTube-naam is ontstaan. Ja, man. Maar de conceptnaam Praat van de Straat, hoe is dat ontstaan? Dat is ontstaan. Zo, dan ga ik je eerlijk zeggen, Praat van de Straat. Ik had veel andere namen. Ik had Stem van de Straat. Ja, man, Stem van de Straat. Oh, ik heb... Zeg maar, in de tijd dat ik gestopt was met school ging ik gewoon heel veel dingen opschrijven. Toch? Ja. Eigenlijk al mijn ideeën schreef ik op. En zoveel namen opgeschreven, dit, dat. En toen... Moest in ieder geval van de straat zijn? Dat hoefde niet per se. Ja, weet je wat het is? Die van de straat vond ik zeg maar lekker. Weet je hoezo lekker klinken ook? Weet je zo, omdat ik dacht bij mezelf van... Nou, de Praat van de Straat, het is zeg maar best wel een simpele naam. Ja. Toch? Maar zeg maar, het is gewoon wat het is, toch? En ik dacht bij mezelf van ja, dat gaat hem misschien wel doen. Kijk, ik kan met dingen komen als
zeg maar hele commerciële woorden of commerciële namen. Maar dan denk ik van, kijk, dat ben ik ook niet echt. Weet je, ik kom laten we zeggen uit een buurt die, kijk, het is geen, hoe heet het nou, het is geen villa-wijk. Ik wil ook niet zeggen dat het echt een ghetto is als in Amerika of zo, maar het is zeg maar een buurt waar veel mensen het minder hebben, toch? Snap wat ik bedoel? Dus het zou raar zijn als ik dan zeg maar een naam ga hebben waar zij zich totaal niet aan kunnen relaten. Snap je wat ik bedoel? Maar je moet ik denk dat je jezelf ook fijn bij moet voelen. Dit is mijn naam en dit ben ik gewoon. Ja, precies, dat voel ik ook eigenlijk. Weet je, dat voel ik ook. En daarom, ik heb hem gewoon simpel gehouden. En gewoon, best soort van ruig toch? Dus niet, het is gewoon praat van de straat. Maar beter dat je ook niet de stem van de straat zei, toch? Anders zou het net als die bekende radio zijn, radiostation, de stem van jouw stad. Juist hem, ja klopt. Gelukkig heb je dat niet gedaan. Nee, true, maar kijk, weet je wat het is? Kijk, toen ik de stem van de straat opschreef, kijk, op het moment dat je die dingen opschrijft, ga je denken van, dat is hem. Je weet toch maar als je de volgende dag, dan ga je toch weer iets anders opschrijven en dan ga je zeg maar dingen combineren en dan ga je denken van, oké, weet je wat, dit vind ik gewoon pas bij mij, klinkt goed, dus dit gaan we gewoon doen. Doe je het allemaal alleen? Nee man, nee. Ik doe het gewoon met een mattie van mij, Shorts. Hij doet voor mij zeg maar de video's opnemen, hoe heet het nou? Monteren, doet hij alles. Je weet toch, dus in principe ben ik alleen de guy die zeg maar in beeld komt. Ja. En voor de rest wordt gewoon veel voor mij gedaan, om het zo maar te zeggen. Dus dat man. En op een gegeven moment ben je dus op de straat gegaan, ben je gaan interviewen. Ja, man. En in een van die video's ben je viral gegaan. Ja, klopt man. Klopt. En die zo. Dat was volgens mij, ik ben niet op video 7, volgens mij was dat mijn 5e of 4e video. Dat is wel een tijdje geleden. Ja man, 5e of 4e video. Het is wel gaande geweest. Ja man, zo ja man. En ik had het zelf niet eens verwacht, hè. Dat was het lelijke. Zeg maar, toen die video viraal ging, was ik zelf gewoon aan het werk. Mijn matties hadden me geappt van, hey, ik weet niet wat er gebeurt, maar jouw video gaat hier helemaal viraal op Facebook. Ja. Want die guys die zeg maar in mijn video's zaten, waren ook toevallig twee anties. Die gingen hem gewoon zelf promoten, zeg maar, posten. Ja. Op Instagram en op Facebook. Ja. Maar hun hebben best wel een grote following toch, want ik kom uit Rotterdam en zijn ook, ik weet niet, beginnende rappers. Of hun doen in ieder geval ook veel voor de camera. Hun gaan ook vaak live en zo. Dus toen ging het een beetje, zeg maar, toen ging het viraal man, dat zeg maar die fragment van hun. Maar het was wel online toch? Ja. Die video was sowieso online, ja. Maar ik heb alleen zeg maar, want hun hadden me geconnect, dus ik heb hun stukje zeg maar die ik van hun had ik naar hen gestuurd en die gingen hun zeg maar vervolgens promoten. Ja. En toen ging die dik man, toen ging die echt. Maar leg even voor de kijkers, leg even uit wat er precies gebeurde, waar we het over hebben eigenlijk. Wat er gebeurde? Ja, met die guys bedoel je? Ja, die guys, nu ga je me laten denken man. Je was aan het interviewen? Ja, ik vroeg aan hun van... of je iets aan je lichaam... Juist, wat vind je ervan? De vraag was letterlijk dit. Wat vind je van dames die plastische chirurgie aan zichzelf laten doen om er mooier uit te zien? Ja. En toen kwam er zeg maar uit, ja, wat eruit kwam, wat hun gingen vertellen. Ik weet niet precies wat ze zeiden. Want ze gaven niet echt zeg maar, antwoord op mijn vraag. Een directe antwoord. Ze gaven geen antwoord op mijn vraag, maar ze gaven antwoorden waar zeg maar, zij heel erg stuk om gingen en zeg maar, het internet ook. Ja. Wat vandaag is, wat vinden jullie van dames die zeg maar, iets aan hun lichaam laten veranderen om er mooier uit te zien? Sata frut. Ja, ze moeten alles eten, gewoon laat die dingen gewoon frut. Beetje frut. Ja, beetje frut. Je weet het toch? Laten de dingen beneden moeten warm. Ja? Frut. Voor mijn kijkers. Toch. Ik weet dat deze lekker is. Ja. Dus dat is eigenlijk... Maar hun antwoord op jouw vraag was? Ik vroeg aan hen, wat vind je van dames die plastische chirurgie aan hun zouden laten doen? En toen kwam er frut uit. En dat stukje, dat ging viraal eigenlijk. Frut man! Dat stukje, precies dat stukje. En ik volg die guys ook op Facebook en zo. En ik zie van hun zijn nog steeds op die frut man. Bij alles wat ze doen, als ze live gaan hoor je dat minimaal 1-2 keer voorbij komen man. Dus dat is wel lachen. Dus, ja man, dat was wel lachen. Dat was zeker lachen. Frut. Gebruik je het zelf hier ook wel eens? Nee man, dan moet je eerlijk zeggen, mijn matties en zo, en mensen zeg maar, die ik ken uit Delft die video's dan ook checken, als ik ze tegenkom, dan is dat, zeg maar, frut, dan gooien ze dat ook, weet. Snap je wat ik bedoel? Laatst, zo'n guy, ik was in Delft,
En hij ging, zeg maar, ik was in de auto toch, en hij ging mij filmen en hij begint gelijk vroet, praat van de straat, dit, dat. Dus dat is altijd wel leuk. Maar je wordt dus wel herkend. Ja man, zeker. In Delft? Nee. In Rotterdam ook. Wel, maar ik ben ook veel in Rotterdam geweest. Ik werk daar natuurlijk, ik heb daar gewerkt veel. Veel matties daar. Ook in uitgangsgelegenheden gewerkt, dus vandaar dat ik wel een aantal mensen ken, weet je. Okay, dus daar word ik, laten we zeggen, wel herkend. Ja, in Delft veel, en daar woon ik natuurlijk, daar kom ik vandaan, om het zo maar te zeggen. Dus daar hier in Delft is het al het meeste, man. Oké. Wat wil ik vragen? Wat zijn de onderwerpen eigenlijk die op jouw kanaal kijk, de onderwerpen die ik wil aansnijden is voor, zeg maar, educatie. Dus zeg maar mensen dingen meegeven. Muziek, want muziek is mijn passie, ik hou van muziek. En ook gewoon entertainment, dus het moet wel grappig zijn. Je weet toch, mensen moeten erom kunnen lachen. Maar het mooiste zou zijn als ik een video maak of video's maak waar mensen, zeg maar, echt hard om kunnen lachen. Dus de lol ervan die video wel inzien, maar dat ze ook, zeg maar, de volgende dag aan mijn video denken en denken van zeg maar, dit en dit heb ik ook al van geleerd. Of ik ga in deze situatie ga ik zo en zo kijken naar de situatie en niet hoe ik, laten we zeggen, zelf keek. Vroeger keek, weet je. Dat zou voor mij het mooiste zijn. Dus dat een beetje, man. Dus educatie, muziek en entertainment. Dat wil ik, laten we zeggen, wel uitstralen op mijn kanaal. Ja, waar zie je je YouTube kanaal over 5 jaar? Zo, 5 jaar zie ik me, dan moet hij wel echt stabiel zijn, man. Als ik over 5 jaar geen laten we zeggen, over 5 jaar als ik over 5 jaar geen 50.000 abonnees heb, dan heb ik wel gefaald, vind ik zelf. Ja? 50.000? Ja, vind ik wel. Dan heb ik wel gefaald, man. Je legt de lat gelijk hoog. Ja, over 5 jaar. Dat is 10.000 abonnees per jaar. Dat moet wel kunnen. En kijk wat ik tegen jullie zeg, kijk, ik ben pas net begonnen. Hoe meer jij ook bezig gaat zijn, hoe meer jij ook gaat leren. Je weet toch, er is nog heel veel mogelijk in YouTube. Je kan met mensen samenwerken, dus het moet wel mogelijk zijn op de een of andere manier, man. En je kan ook gewoon een geluksvogel zijn dat één video die ik maak viraal gaat. Nog meer. Snap je? Ja. Dus over 5 jaar zie ik mezelf wel. Oké, dat is dan je YouTube kanaal. Waar zie je jezelf over 5 jaar? Over 5 jaar zie ik mezelf, dan heb ik denk ik wel mijn eigen, zeg maar, wat het ook is, of het, zeg maar, mijn eigen YouTube kanaal is die echt dik gaat, of mijn eigen onderneming. Ik zie me wel gewoon iets doen wat voor mezelf is. Ik hou me met mezelf bezig dan. En proberen, zeg maar, met de dingen die ik heb bereikt, zeg maar, mijn naasten te helpen, of weet toch, wie dan ook, vrienden, mensen die ik echt in mijn hart heb, te helpen om, laten we zeggen, verder te gaan of ook iets van hun leven te maken, begrijp je? Want zelf, persoonlijk, het is wel leuk als ik een YouTube kanaal heb met 50.000 abonnees, dat is natuurlijk hartstikke fijn, maar dat geluk en zo, ja, ik ga het niet met mezelf vieren, zeg maar. Snap wat ik bedoel? Ik kan het ook niet met mezelf delen. Ik wil wel andere mensen daar blij mee maken, om het zo maar te zeggen. Ik wil mijn stem, mijn krachten wil ik gebruiken om andere mensen positief er beter van te maken, man. Ja. Dat is een beetje wat ik wil. Heb je ook met je YouTube kanaal je tegengeslagen? Heb je ook een moment gehad van shit, het gaat me, maar shit, het lukt me, man. Ik ben teleurgesteld. Ik ga dit scotten, man. Nee, man, dat niet. Scotten niet. Scotten sowieso niet, man. Maar wel een moment gehad. Nou ja, weet je wat het is? Kijk, weet je, niet eens echt moment gehad dat ik dacht van, ik ga ermee stoppen of ik zit niet meer zitten, want dat is het sowieso niet, want ik wil er gewoon door mee blijven gaan, omdat ik het ook gewoon leuk vind om voor de camera te staan, om het zo maar te zeggen. Maar het enige waar ik, zeg maar, moeite mee heb, dat moet er nog echt wel inkomen, is het feit dat ik mijn shit moet promoten, man. Dus consistent moet blijven promoten. Dat is iets waar ik nog echt in kan groeien. Maar dat komt ook gewoon, ik ben ook druk met andere dingen, je weet gewoon, werk met dit anders. Dus daar laat ik nog wel steken vallen. Maar voor de rest is het nooit de gedachte geweest van ik stop ermee of ik... En waarom dat niet? Waarom nooit stoppen? Of nooit dat moment gaat? Omdat ik ben gestopt met school om dit te gaan doen. Dus ik kan niet stoppen. Er is geen mogelijkheid dat ik zou kunnen stoppen. En ik wil het ook niet. Er is geen plan B dus? Nee, eigenlijk niet. Dit is gewoon mijn plan. Dit is jouw plan? Dit is mijn plan A tot met Z. Oké, maar wat als het niet lukt? Ja, maar daar denk je op dit moment misschien nog niet aan? Nee. Maar wat als? Ja, maar wat is niet lukken? Bedoel je van wat als die 50.000... In Nederland zegt, hey, YouTubers, geen YouTubers meer in Nederland. Klaar. En dan?
dan zou ik op een andere manier wel video's. Dan zou ik op een andere manier wel video's blijven maken. Op een andere manier, op een andere platform. Je 50.000 abonnees heb je binnen de komende 5 jaar niet gehaald. Ja. En dan? Dan wat ik je zeg, dan is dat wel best een tegenslag, maar dan zou ik niet stoppen, man. Dan zou ik niet gewoon stoppen. door blijven pushen? Dit blijf ik gewoon doen. Je bent de doorzetter dus. Ja, dit blijf ik gewoon doen, ja. Hoeveel energie steek je daarin? In je YouTube kanaal? De laatste tijd wel minder, man. Tenminste, niet per se minder, maar ik heb het gewoon druk met werk. Ik moet, omdat ik vestigd ben, moet ik veel dingen regelen, zeg maar. En dus ik zit wel in een groepsapp, laten we zeggen, met 2 mensen die mij, dus mijn cameraman en nog iemand die er altijd bij. Dus we praten wel over onderwerpen wat we willen doen en e-mails die we, zeg maar, moeten versturen naar bepaalde organisaties waar we een video op zouden willen nemen, vooral in de zomer, want het is lekker weer. En dus je praat er wel veel over, dus misschien ben ik niet veel voor de camera bezig, maar achter het scherm ben ik wel gewoon bezig, man. Achter het scherm ben ik wel gewoon bezig met mijn kanaal en met dingen voor de camera, weet je wel. Onderwerp, maakt niet uit of het is een onderwerp waar we het over hebben, of het is een plaats waar we graag zouden willen filmen. Of het is, je weet toch, een mic die we misschien moeten aanschaffen, weet je. Ja. Zulke dingen, ik ben er wel gewoon mee bezig. Hoeveel dagen, kan je mij een schatting geven? Hoeveel dagen? Of ben je elke dag, zit het in je gedachten? Nou ja, elke dag, ja, in principe denk ik elke dag wel aan mijn kanaal. Snap je? Elke dag kijk je wel op YouTube van, oké, hoeveel hits heb ik, hoeveel hits had ik gisteren, weet je. Elke dag ben ik daar wel mee bezig. Dus dat is in principe, dat eigenlijk. Staan er ook al dingen klaar die online eigenlijk al kunnen komen? Of de bedoeling dat ze binnenkort online komen? Ja. Gewoon video's die je maakt, die je dan nog, dat je denkt van, nou, bijvoorbeeld in de zomer is een betere tijd om ze online te gooien. Ook dus, onder Praat van de Straat? Of Praat van de Straat. Ja, Praat van de Straat gewoon, ja. Ik ben nu voornamelijk bezig met straatinterviews, ik wil wel andere dingen gaan doen, maar bijvoorbeeld een podcast lijkt me ook leuk, met iemand gewoon zitten en babbelen, weet je, zeg maar eigenlijk dit, maar dan gewoon niet rijden. Ja. Dus dat vind ik ook wat chill, en dan zeg maar daarin kijk ik vooral naar muziek, zeg maar. Ja. Vind ik wel leuk om het over te hebben. Dus want, dat eigenlijk, man. Heb je iets met muziek? Ja, ik vind dat muziek gewoon, is echt mijn passie, ik hou echt van muziek. Ja. Zeg maar, laten we zeggen, nederop luister ik ook echt, sinds ik weet echt niet, man. Sinds ik een Discman had, wil ik zeggen eigenlijk. Ja, man. Ja, serieus. Long time dus. Dat is echt long time, ja. En nederop is in principe, kijk, nu is het echt een soort van aan het groeien in Nederland, toch. Maar ik was eigenlijk altijd al op dit. Ik vond altijd wel Nederlandse artiesten hard. Begrijp je? Ook Amerikaanse en Engelse. Dat is nu ook upcoming en zo, maar Nederlandse shit vond ik altijd wel hard, man. Ik heb er ook echt altijd al naar geluisterd. Hoe luisteren? Niet dat je zelf in de muziekwereld zit? Nee, dat niet. Ik zit zelf... Ben je ready? Ben jij ready? Nee, dat niet. Nee, rappen is niet mijn ding, man. Tenminste, laat me het zo zeggen, ik heb nog nooit echt een serieuze 16 bars geschreven of zo, je weet toch? Oh, wel geschreven? Ja, ik heb wel eens wat geschreven natuurlijk, maar... Wat? Gooi wat dan? Nee, maar dat is ook lang geleden, man. Nee, man, die bars kan ik echt niet gooien. Gooi het, man. Hoe oud was je toen? Toen was ik zo, ik wou zeggen 16 jaar of zo, dus dat is al 11 jaar terug. Kom op, man. Eén bar. Zo, dat was echt slecht, man. Mijn neus ging me nog uitlachen. Wat was die bar? Ik zal met je meelachen. Ik weet die bars niet eens, maar wat was die nou? Ik kom met dingen als heet als kolen, bla bla bla, zulke dingetjes kwam ik zeg maar mee. Je weet toch, mijn neefjes keken naar de tekst en dachten van, bro, what the fuck is dit, je weet toch? Toen dacht ik van, weet je wat, laat dat gewoon zitten. En daarna niet echt meer een serieuze tekst geschreven, man. Geen serieuze teksten meer geschreven, nee, man. Dus dat is niet echt mijn... Kijk, ik vind het lauw om met muziek bezig te zijn. En je weet toch, bijvoorbeeld, stel je voor ik zou iets bij een radiostation doen, dat zou ik ook top vinden. Maar zelf echt muziek gaan maken, dat is voor mij, je moet ook dingen niet gaan forceren. Snap je? Dingen waar je lekker in je vel zit, gewoon je ding doen, denk ik. Is er iets, wat is jouw motivatie of wie is jouw motivatie? Je hebt net al aangegeven, je bent niet een persoon van om te opgeven. Je hebt zo'n drijvingsdrang noem je dat, denk ik. Man. Doorzettingsvermogen. Ja, maar dat is wel vooral met dit hoor. Kijk, ik ga je eerlijk zeggen, want kijk, een doorzetten, kijk, school is niks van mij, weet je. Dus dan mensen kunnen zeggen, ja, waarom heb je dat niet doorgezet dan, begrijp je? Ja. Dus in bepaalde dingen ben ik totaal geen doorzetter, maar in dit wel, want dit is gewoon... is het niet jouw ding toch? Ja, het is wel, wat ik tegen jullie zei, dat is ook niet echt mijn ding, maar dit is gewoon iets wat ik echt leuk vind om te doen.
weet je kan mensen, laten we zeggen, bereiken met je positiviteit. Of wat het ook is, met je grapjes. Ja. En dat vind ik gewoon flex, man. Ik vind het gewoon chill. Dus omdat het jouw ding is, Ja. dat houdt jou staande. Ik kan me ook niet voorstellen dat ik, laten we zeggen, over een jaartje of 3 denk van... Nee man, voor de camera staan is niks voor mij, man. Je weet toch? Ja. Dus ben ik zat of zo, of je weet toch, ik heb er geen zin meer in. Maar hoe zou je de jongeren kunnen motiveren die iets willen doen, / bereiken? Hoe zou jij de jongeren kunnen motiveren daarvoor? Ja, wat ik dan tegen ze wil zeggen is van... Ga gewoon door, man. Als jij iets hebt, als jij bijvoorbeeld iets wilt doen... Maakt niet uit wat het is. Want gewoon proberen, lukt het niet... Blijf het proberen. Je weet toch, blijf het proberen. Het gaat je gewoon lukken. Op de een of andere manier lukt het je. Opgeven is geen optie. Of het nou, nee, opgeven is geen optie. Of het nou, zeg maar, het kan een jaar duren, het kan 2 jaar duren, het kan 5 jaar duren. Ja, ik moet ook weer niet te lang duren, want je kan niet te lang stil blijven staan. Maar je moet niet naar de eerste keer opgeven, man. Na de tweede keer? Ook niet. Dat zou ik ook niet doen. En kijk, weet als je, je beste vriendin wil zeggen, kappen met dat. Nee man, dat zou ik niet stoppen. Nou, zou je met diegene blijven omgaan? Als het mijn beste vriend is, dan lijkt het me raar dat hij tegen mij zegt dat ik moet kappen daarmee. Met iets wat ik echt leuk vind. Maar stel je voor, het is gewoon iemand waar ik, laten we zeggen, mee omga en die zegt tegen mij van, die heeft, zeg maar, laten we zeggen, negatieve input in wat ik wil. Ja, dan ga ik wel afstand van diegene nemen. Ja. Maar jij zegt net dat mensen niet moeten opgeven, gewoon door moeten gaan. Er zijn mensen misschien die al bezig zijn. En wat als ik geloof niet in mezelf. Hoe kan je heb je een motivatie voor diegene? Motiverend woord? Ja, kijk. Sta op of zo. Nee, kijk, weet je wat het is? Kijk, zonder geloof in jezelf gaat het moeilijk, man. Want kijk, weet je wat het is? Andere mensen kunnen in jou geloven, maar als je niet in jezelf gelooft, dan gaat het er niet uitkomen. Klopt. Snap wat ik bedoel? Dus geloof in jezelf is eigenlijk key in alles wat jij doet. Hè. Als jij iets gaat doen zonder geloof in jezelf, kan ik jou niet al zeggen, gaat het je niet lukken. Nee eens. Begrijp je? Het gaat je niet lukken, bro. Geloof in jezelf is belangrijkste in alles. Kijk, ik ook, hè. Zeg maar, ik was gestopt met school. En kijk, ik had nog geen video's gemaakt. Ik wou het wel graag. Ja. Maar het was toch een beetje spannend toch, want je gaat wel echt je gezicht laten zien. Vooral de eerste keer. Je weet niet hoe mensen daarop gaan reageren. Je weet niet hoe ze het gaan oppakken. En toen had ik dus tegen mezelf gezegd van luister, maakt niet uit, no matter wat er gaat gebeuren, bro, voor het eind van het jaar, dus voor 2019, moet jij hoe dan ook je video hebben gemaakt. En dat heb ik gedaan en het werd gewoon positief opgenomen, weet je. En ook al was het niet positief 2018 opgenomen. Bedoel je dan? Ja, 2018. Ja. Maar voor 2019, dus voor dit jaar. Oh, zo. Ja, snap je? Maar dus in dit geval werd het positief opgenomen, maar ook al was het niet zo, dan had ik niet gedacht van shit, ik ga geen video's meer maken. Snap wat ik bedoel? Je kan misschien denken aan de content die je maakt, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar ik zou niet stoppen met video's maken, man. Nee, dat sowieso niet. Oh, ik word gebeld hier. Mijn moeder. Hey, Gande. Wow. Oké. Lekker man, deze laten we gewoon staan man. Hij praat gewoon Italiaans. Tuurlijk. Zijn moeder maakt direct of hij... of ik op werk ben aangekomen. Hij is onderweg naar werk. Hij maakt tijd voor ons. Ja man, lauw. Ja man. Tuurlijk. Is je maaien wekker dagelijks? Of, Ja man, eigenlijk wel man. 18 plus of niet? Snap je? Ja man, het is echt... En het grappige is, ook al zet ik mijn eigen wekker, ze komen toch elke dag wakker maken van, moet je niet werken. En meestal moet je wel zelf nee, maar weet je wat het is? Uitslapen man. Tuurlijk. Maar zij zijn sowieso wakker, want mijn moeder is gelovig toch, ze bidt en zo. En meestal als ik dan niet hoef te werken, dan weet ik dat ze me de volgende dag gaat wakker maken. Dan ga ik naartoe in de avond en zeg tegen haar van, luister, morgen ben ik vrij, dus hoef me niet wakker te maken, je weet toch? Want anders maakt ze me gewoon om de 9 uur wakker hoor. Dus dat man. Nice man. Yes. Ja man, we hebben genoeg gezegd, je hebt mensen gemotiveerd, we weten wat meer over jou, over jouw kanaal. Benoem het nog een keer, man. Waar kunnen mensen jou volgen? Wat moeten wij allemaal gaan abonneren? Yes, abonneer op de Jeremias channel, Praat van de Straat. Voor nog meer leuke video's. Het zomer komt eraan, dus er komen nog sowieso veel leuke video's. De locaties en alles kan ik nog niet verklappen, maar er gaan leuke video's komen. Daarnaast moet je me volgen op Instagram. Jeremias @S015. En hou 24 augustus vrij, want ik ga een feest geven in Delft Club Chicho. Super toffe DJ's komen.
Dus dat wordt goed. Ik zet hem zelf op de gastenlijst nu bij deze. Gebroeders Wolf is er. Is gefixt. Dus hou dat in je agenda en dan komt het helemaal goed, man. Lekker man. Ja, we gooien het allemaal in de beschrijving, dus check het. Yes. En Ga hem vooral volgen. Misschien komen er nog meer fruit aan. Yes. En like ook de video's, dat is belangrijk. Maar like de video's, laat een comment achter. Laat weten wat je van de video vond. En dan komt het helemaal goed. hey, ik ga jou bedanken man voor je tijd man. Ja man, jullie ook bedankt man boys. Super, love. Tuurlijk, altijd leuk. Mensen, dit is Gebroeders Wolf met concept, met de titel Ik Arida Dibo Exito. Blijf ons volgen, er komen meer video's aan. Check het gewoon, deel het, praat erover, doe wat je wilt man. Yes, belangrijk. En spread the word. Blijf wakker, blijf lopen, blijf rennen, doe je ding. Laters. Ik ben Dio en dit is Sontje. Gebroeders Wolf. En samen met Shirley man. Oké dan, later.